Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan! Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, een van harte goedendag wederom. Dit is Raad Panel met op locatie in Suriname. En niet zomaar een locatie, we hebben in dat voorgaande filmpje al verteld waar we ons bevinden. We bevinden ons op de meest prestigieuze school van, althans middelbare school van Suriname. De AMS. En de AMS is waarmee moet het vergelijken? Een beetje voorportaal van Harvard. Als je het daarmee vergelijkt is het terecht. En u ziet het, mijn gast naast mij beaamt het meteen en zegt precies. Maar de AMS heeft problemen. De AMS wordt jarig, is een oude dame. Maar er zijn immense problemen op deze school. Ik heb mevrouw Grano's bereid gevonden om een beetje te delibereren over de problemen op de AMS. Mevrouw Grano's, ja. Goedendag en dank u wel dat u ons te woord wilt staan. Graag. Moeilijke tijden. Moeilijke tijden. Hele moeilijke tijden. En wij als leerkrachten zijn het een beetje zat. We zijn boos, we zijn verdrietig, we zijn teleurgesteld, Zo. we zijn gedemotiveerd. Oeh. Ja, Ik zou niet graag de minister van Onderwijs willen zijn op dit moment. dat bedoel ik. Ja. Weet je, en zoals u de berichten volgt, dan heeft u ook gehoord dat een heleboel leerkrachten wegtrekken. Ja. Toch? En los van dat ze naar het buitenland gaan, ze gaan gewoon uit het onderwijs. Ze gaan andere banen zoeken. Zo. En degenen die zijn gebleven, moet je toch koesteren. Zo is dat. En ook, dat gebeurt niet. Nee. We wachten al 6 maanden op onze overuren. Nieuwe leerkrachten zijn nog niet betaald. Ze krijgen geen salaris. 6 maanden al. Anderen die zijn ingevallen omdat collega's met zwangerschapsverlof zijn, hebben hun gelden nog niet ontvangen. De gepensioneerden, ja, die mij eigenlijk heeft weggehaald, maar terug heeft geroepen omdat er een tekort is, zijn nog niet betaald voor hun overuren. Zo ga je niet om met leerkrachten. Nee. Dat doe je niet. Nee. Dat doe je niet. Ik moet eerlijk zeggen, mevrouw Grano's, dat ik me bijna schaam om dit uit te zenden internationaal. Ja. Omdat het hele buitenland hangt nu aan uw lippen. Ja. En Ja. als Surinaamse jongen, maar goed, we zijn er om de waarheid boven water te halen Ja. en verslag te doen van zaken in het land, nieuws te brengen, mevrouw Grano's. Van schaamte bibber ik bijna, maar dit is onder de aandacht 6 maanden. We praten 6 over maanden. een half jaar. Eind maart wordt 6 maanden. En we hebben onze loonslip onder ogen gezien en het is niet verwerkt. Dat wil zeggen, we gaan de 7e maand in. Ja, ja. Het is kort voor de verkiezingen, mevrouw Grano's, en we zien dat de regeringen heel vaak allerlei vreemde bokkensprongen maken wanneer verkiezingen naderen. Verwacht u van deze regering, want u bent in actie, hè? Ja, we hebben dus een actiemodel. We werken van 7 tot 10 en na 10 uur dan zijn we in beraad. Dat is voor voorlopig. Ja, ja. Ja. Is er een poging vanuit de overheid ondernomen om met u te praten over het probleem? Nou, nog niet. We hebben nog niets gehoord. Maar ik heb net begrepen van mevrouw Gloria Botse dat er vandaag een persconferentie is om 12 uur bij het ministerie van Onderwijs. Ja. Dus ik hoop dat dit probleem aangekaart wordt. Ja,
Ja. Ja. Nou, ik hoop het ook. Ik hoop het ook van harte. Maar ik begrijp dat niemand van uw bestuur, van uw school, daar zal gaan zitten luistervinkjes spelen. Dus ik weet het niet. Ik weet ook niet als het mag. Weet Ja, je, ja. we gaan geen dingen doen die misschien een beetje meer olie op het vuur kunnen gooien. Ja, oké. Weet je, wat dat betreft ben je toch wel voorzichtig. Ja, Maar wij willen dus een signaal geven. We zijn gisteren begonnen. We hebben toen ook de pers uitgenodigd. En omdat het dus niet alleen gaat om de AMS hoor. Ik heb begrepen meerdere VWO-scholen. Maar ik weet niet als men bang is. Dus daarom wil ik bij deze ook de rest van de VWO-scholen, de leerkrachten wil ik oproepen bij deze. Je hebt je geld niet ontvangen. Ben je een slaaf? Alleen slaven doen dat, om te werken zonder te betalen. We zijn geen slaven. Komen jullie op? Ik roep bij deze alle leerkrachten op. Je hebt je geld niet gehad. Kom op. Al ben je geen lid van de bond. Ik ben ook geen lid. Maar kom op. Je hebt je geld niet gehad. En dat is het probleem. Ja. Ja. Wil je gedemotiveerde leerkrachten voor de klas? Dat wil je toch niet? Het heeft een sneeuwbaleffect. De leerlingen gaan dat merken. Ja, dat wil ik u net En dan gaan vragen. ze klagen dat de resultaten slecht zijn. Ja. En u bent in de repetitieperiode. Volgende week begint bij ons de rapweek. De mensen die zijn, de andere leerkrachten, die hebben mondeling. Er is mondeling-examen. Die zijn dus aan het afronden. Dus we zitten echt in een hele vervelende periode. Ja. Maar op een gegeven moment, we hebben altijd aan het kind gedacht. Ja. En nog steeds, het Ja. kind staat voor ons centraal. Ja. Maar op een gegeven moment sta je voor de klas. Je moet lesgeven en je zit na te denken. Hoe kom ik morgen naar school? Want ik kan niet denken. Hoe moet ik mijn kinderen eten geven? Want ik heb dat geld niet. Is een zeer, Dan zeer moet jij kwalijke op zaak. een gegeven Ja. moment aan jezelf denken. Ja, ja. En dat gebeurt nu. Ja, ik heb een collega van u net gesproken, ze heeft 3 banen. Ja, Zegt ze. ik ook. De AMS. Ik ook. Je bent op een Docenten op de VWO-school, AMS. voorbereidend wetenschappelijk. Ik ben eerste graads leerkracht. Ik heb mijn doctorale studie afgerond. Ik schaam me om u te laten zien wat mijn basissalaris is. Ik ga het niet doorgeven, ik schaam me diep. Mijn neefjes die bij Choi in de supermarkt werken, lachen me uit. Toen ik met u begon te praten, dacht ik heel rustig en timide, maar u heeft vuur. En u bent inderdaad... En toch kan ik lachen, hè? Ja, dat is het bijzondere van Ja, de ja. Surinamer. Ja. Die, als een Surinamer vraagt hoe het gaat, zegt u nooit anego, altijd ago. Precies, Maar, precies. We goed. zeggen altijd, we doen ons best, Ja, toch? We doen ons inderdaad, best. inderdaad. Ja. Maar mevrouw Granoos, het is 1 voor 12, maar kijk, zal de AMS haar... AMS is prestigieus, het is een geweldige... Ja. heeft Ik moet zeggen, vele- we zijn de oudste middelbare school. De mensen die we eigenlijk hebben Afgeleverd tot u daar. afgeleverd. Onze huidige president is een product van de AMS. Meneer Santoki? Meneer Santokki, onze toenmalige president, meneer Venetiaan, was eerst leerling, daarna directeur. Eerst leerling, daarna directeur en ook leerkracht geweest. Toch? Als je kijkt naar de vorige regering, de ex-vicepresident Adien, is ook een product van de AMS. En zo kan ik een aantal opnoemen. We zijn geen gewone school, we zijn een bijzondere school. Ja, Echt dat, waar. waarvan En zo ac- ga je niet met ons om. Toch? Nee. We worden 75 jaar, 3 april. Ja. 3 april. Ja. Ja, tot slot, hè, want we moeten ons spoeden naar die persconferentie. Precies. Mevrouw Granoos, de drempel om op deze school te komen is niet laag, hè? Nou, ik moet zeggen, de drempel is laag geworden vanwege het tekort aan leerkrachten. Oh. Toch? Dus eigenlijk ben je al blij als je een leerkracht binnenkrijgt die les kan geven. Wauw. Snap je? Dus vroeger was het natuurlijk wel zo, weet je. Dat, Voor leerling en weet docent. je, ja, voor leerling en docent. Ik weet dat er rijen waren en je werd echt geselecteerd, hè. Er werd echt gekeken naar je cijferlijst. Weet je? Dus de AMS was toch, maar nu heb je dat niet meer. U Nu heb verlangt je naar dat oude niet meer. tijden? Ja, de oude tijden waren goed, maar nu is het ook wel, ik bedoel,
je moet meegaan, toch? Je moet meegaan met de tijd. Ja. Hebt u geduld om te wachten op 25 mei 2025? Absoluut niet, meneer. U moet me mijn geld geven. Ze moeten me mijn geld geven. Ik werk ervoor, boy. Nee, Het is geld waarop we recht hebben. We hebben gepraat met leerlingen en die staan vierkant achter jullie. Die zeggen, omdat ze het ook doorhebben, toch? Dat we, weet je, we zijn gedemotiveerd. Ze zien het aan ons, weet je. En dat is ook niet prettig voor hun, toch? Het is niet prettig voor hun. Nee, dat kan ik me voorstellen. Ja. Mevrouw Graanhoogst, ik ga u namens de kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal bedanken voor het willen vrijmaken van wat tijd om met ons te praten. Maar dat ga ik niet doen voordat ik u ook namens dezezelfde kijkers het allerbeste wens in het zoeken naar waar u recht op hebt. Natuurlijk. Heel hartelijk dank. Mogen het u ook ten dele vallen. Dank u wel. Dank Yes. u. Dank u. Kijkers en luisteraars, dat was het weer voor deze keer. Rappel op locatie op de AMS, de oudste middelbare school van Suriname, met het niveau van een universiteit. Vele leerlingen die van deze school zijn gegaan en naar het buitenland zijn gegaan, hebben gelijk mogen beginnen op een hoger niveau dan bij het eerste leerjaar. De AMS heeft vele intellectuelen afgeleverd. Wij doen ons petje af wanneer we langs de AMS lopen. Maar de vraag is, en daar hoort u dicht bij de AMS, Bekend fenomeen. een bekend fenomeen, een vliegveld, en daar gaat een vliegtuig voorbij. Maar de vraag is, zal de AMS haar karakter behouden, haar niveau behouden? Zal de AMS nog steeds zo bewonderenswaardig blijven als docenten niet krijgen wat ze verdienen? Ik weet het niet. Ik ben geneigd te zeggen nee. Maar dat zeg ik zacht. Ik laat het aan u over om met elkaar in gebed te gaan dat het de AMS beter gaat. Zodat ze blijven afleveren superieure leerlingen voor dit immens mooi land. Bedankt voor het willen kijken. Tot de volgende keer. Mevrouw Graanhoogst, dank u wel. Yes. Succes. U ook bedankt. Dank u. En ik hoor wat de persconferentie Oplevert. wat oplevert. Abo. Precies. Dank u Yes, wel. Dank u. Dank u. Met dat ik sta hier tussen, of nou ja, naast mevrouw Gessel en meneer Libretto, die een beetje op afstand staat, maar ik nodig hem uit om dichterbij te komen. En u weet, de AMS wordt jarig. En de AMS wordt 75 jaar oud, maar er is ook Jugu Jugu op die school. Ik zal deze studenten niet lastigvallen met vervelende vragen over reden van Jugu Jugu en uitkomsten van Jugu Jugu. Dat laat ik over aan de leerkrachten. Maar mevrouw Gessel en meneer Libretto die zitten wel in het leerlingenbestuur. Voor ons reden genoeg om ze te vragen hoe het is om op de AMS te zitten. Wel, natuurlijk is het een heel bijzonder ervaring, want de AMS wordt namelijk 75 jaar van het jaar. En het is ook als leerling van de AMS is het ook wel heel erg bijzonder. En het is ook een leuke ervaring, want je voelt die sfeer wel. Ja. Die sfeer die er is, dat de school zo meteen jarig wordt. Okay. En iedereen is ook een beetje enthousiast. Natuurlijk heb je een paar andere dingen die bij zijn komen kijken. Maar dat houdt het er niet van af dat iedereen nog steeds enthousiast is voor ons mijlpaal. Ja. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, natambumfui ala. Meneer Duberto, deze school, prestigieus, heeft een heleboel mensen voor Suriname afgeleverd. Knappe mannen, knappe vrouwen, zelfs de voormalige president, een van de beste presidenten van Suriname, de heer Ronald Venetiaan, komt van deze school. Enzovoort. Ik heb net gehoord van mevrouw Gessel hoe bijzonder het wel niet is om op de AMS te zitten. U zit niet zomaar op de AMS, u zit ook nog in het bestuur. Waar heb je mee te maken dagelijks als member of the board, member van het bestuur op de AMS?
Wel, als studentenbestuur focussen we echt gewoon op het verbeteren van de schoolsituatie voor onze medestudenten. Dan kan het zijn door leuke activiteiten te creëren voor ze. Of door educatieve momenten te creëren voor ze. Dat alles valt onder dus de studentenbestuur om te doen. Dagelijks, nou, het valt toch wel mee, want je bent niet telkens bezig. Het is gewoon bijvoorbeeld per kwartaal dat je misschien wat doet. Of mocht er zijn dat er een feestdag aankomt, dan organiseren we dan een event voor de studenten. Oh, geweldig. 75 jaar belooft wel wat. Ja, helemaal. We zijn samen bezig met de feestcommissie van de school. Om 75 jaar AMS tot een ware succes te maken. Als de oudste middelbare school denk ik wel dat we het echt verdienen. Ja, hè? Mevrouw Gessel, voor jullie allebei deze vraag, hè, meneer Libretto, mevrouw Gessel. In het buitenland heb je heel vaak scholen op dit niveau, leerlingen op dit niveau, studenten hè, op dit niveau. Die hebben ook allerlei raden, leerlingenraad, dit, raadbestuur enzovoort. Daar hebben ze momenten van ontgroening. Hebben jullie dat ook? Ja, ontgroening hebben we elk jaar voor de studenten en dat is eigenlijk een welkom op de AMS. Want zonder ontgroening op de AMS ben je niet echt een AMSer, kan je zeggen. Vooral wanneer je geen AMS-badje hebt genomen. Zo. Dus elk jaar kijken we een AMS-badje? Ja, een AMS-badje. Hoe ziet dat eruit? Dat is heel bijzonder. Er wordt een kuil gegraven elk jaar en water daarin. En natuurlijk de laatste dag van de ontgroening, dan mogen alle groentjes dan een AMS-badje nemen in het water. Natuurlijk, elk jaar kijken we er naar uit. En zo word je dus officieel AMSer. Hoe lang bent u nog op de AMS? Ik heb nog 1 jaartje te gaan. Nog een jaartje, dan gaat u de AMS verlaten. Ja, verlaten. Zwaar moment? Toch wel, want de AMS is een heel leuke school en heel leerrijk ook. Oké, meneer Libretto, in het buitenland horen we heel vaak dat bij ontgroeningen en dat soort dingen. Hier heb ik gehoord van uw collega dat er een AMS-badje bij kwam kijken naar Tori City. Dan ben je echt een AMSer. Maar in het Dorpszee horen we vaak dat mensen echt een boekje te buiten gaan, doodgaan, overdreven veel alcohol tot zich nemen. Allerlei rare dingen. Hier hebben we dat soort... Oké, laat mij zeggen, ik hou het netjes. Dat soort vervelende dingen niet, hè? Dat klopt helemaal. Ontgroening op de AMS is altijd feilloos gegaan. Er zijn hier en daar wat up en downs, maar het is altijd feilloos gegaan. Niemand raakt gewond, niemand gaat dood, geen alcoholgebruik. Het is een heel proces en er is een ontgroeningscommissie, een heel ontgroeningsteam en de docenten. Dus samen zorgen we ervoor dat ontgroening voor de groentjes, want ze zijn dan nog geen AMSer, dat ontgroening voor de groentjes goed afloopt. Ja. Ik stel me zo voor hè, dat mevrouw Gessel, die heeft nog een jaartje te gaan. Ja. Ik weet niet, u? Ik heb ook een jaartje. Nog een jaartje te gaan. Jullie geven me het gevoel dat het one big family is, hecht. En ons kent ons en iedereen kent elkaar enzovoort. Is dat het juiste gevoel? Jawel, dat is helemaal het juiste gevoel. En het begint daarom is de ontgroening er ook. Zodat onze nieuwe groentjes dus gewoon in het AMS-systeem komen en gaan snappen van het is iets dat we samen doen. Ja. Ik kan me voorstellen dat het jullie echt tegen de borst stuit, hoofdpijn geeft. Wanneer de leerkrachten die tot die one big family behoren, niet op de juiste manier worden geaccommodeerd, worden benaderd, worden door de overheid behandeld. Dat doet jullie wel wat, hè? Maakt het je bang dat je vertraagd raakt? Heeft dat effect op jullie schoolgaan? Ik zou zeggen toch wel, want we hebben namelijk een repetitieronde om de hoek. En we hebben de laatste lessen nog nodig voordat de repetitieronde begint. Want net na de repetitieronde hebben we vakantie.
Dus, en vele leerkrachten zijn nog niet helemaal klaar met hun lesgeven voor de komende ronde. Jeetje. Dus het geeft ons wel een beetje een bang gevoel, want je weet nog niet als het doorgaat, als ze het gaan verschuiven of als we minder les gaan volgen en minder dingen krijgen op de repetitie. Dus we weten nog niet echt wat er gaat gebeuren. En dat laat ons even een beetje in twijfelen. Twijfel, ja. Meneer Liberto, als je de regering van Suriname een advies zou moeten geven vanuit deze plek en vanuit Cultuur TV Internationaal. U mag recht in de camera kijken en praten tot de president. Wat zou dan het advies zijn? Ik zou de president adviseren om de docenten te geven wat ze verdienen. 6 maanden lang werken. Ik denk dat je wel loon daarop verdient. Mijn oma zegt altijd van als je iets goed wil doen, moet je eerst denken aan jezelf, hoe jij dat zou vinden. En ik denk dat de president het leuk zou vinden om 6 maanden lang zonder een salaris te zitten. Onze docenten zijn heel belangrijk voor ons. Vooral in dit proces zoals Shanti dat aangaf. We hebben een repronde en natuurlijk snappen we het helemaal. Ze hebben hun geld niet gehad, dus ze gaan natuurlijk hun werk niet met plezier kunnen doen. Want het is geen liefdadigheidswerk. Ze hebben keihard gestudeerd, ze hebben geïnvesteerd in zichzelf. Alleen voor een beter bestaan. Ze hebben gezinnen, ze hebben vaste lasten. Dus ze verdienen hun loon wel. Dus ik zou de president adviseren om dat in orde te maken. Niet alleen voor de docenten, maar ook voor ons. Want zoals u ziet heeft dat indirect ook een effect op ons als studenten. En ja, ze zeggen altijd, de jeugd is de toekomst van morgen. Wel, nu is het de tijd om werkelijk te tonen dat de jeugd de toekomst van morgen is. Ja. En uw oma met uw wijze lessen, hoe heet ze? Mijn oma heet Albertine. Oké, dank u wel meneer Libretto en mevrouw Gessel. Ik wens mede namens alle kijkers van Cultuur TV Internationaal in Nederland, België, Frankrijk en in Amerika, maar ook dat deel dat in Suriname is, wens ik jullie heel veel succes bij het afstuderen. Wij gaan jullie volgen met argusogen en met die diepe stem hoop ik dat je straks voor het consul mag staan en het volk van Suriname mag toespreken, meneer Libretto. En met deze fantastische glimlach, mevrouw Gessel, hoop ik dat u het volk van Suriname tot rust kunt brengen wanneer er Djoego in het land is. Dank u wel. Ja, hoop ik ook. Graag gedaan. Dank u wel. Kijkers, 2 flinke studenten van de AMS heb ik meegesproken en u heeft gehoord hoe ze denken. Los van 75 jaar jarig bestaan van de AMS, wat door moet gaan, hebben ze ook aandacht voor de noden van hun docenten, hun secundaire moeders en vaders hier op deze school. De meest populaire, maar de meest prestigieuze school van Suriname. Ik ga u voor nu even bedanken voor uw aandacht en ik zou zeggen tot de volgende keer weer wanneer Ra en Kriju op locatie het nieuws voor u gaan zoeken en brengen. Voor u, dank u wel. Tot straks.
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toe pijnig man, maar de man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Coronaband en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Fitting, fitting.